di me. Y mi por l'umidad di una mi me sta bini. Si vo mira nanga bombe trata mi ende nang. Si vo tenu tante sona por ahí también de nang. Si vo mira nang wo watching esta mi ende nang. Chapi pari bucacho zona ya bosanta mi ende nang. Divisa un bache bache di conta mi ende nang. Si vo tenu dushi si matata mi ende nang. Si vo wana wapu my long esenta mi ende nang. So hey baikwe dushi. Si vo mira nang. Enter mi alma, enter mi vida. Así da mi tajiba, melodía de tu esquina. Mi tur mi cosecha, tapa bon que ta dimi. Y mi por l'umidad di una mi me sta bini. Si vo mira nanga bombe trata mi ende nang. Si vo tenu tante sona por ahí también de nang. Si vo mira nang wo watching esta mi ende nang. Chapi pari bucacho zona ya bosanta mi ende nang. Divisa un bache bache di conta mi ende nang. Si vo tenu dushi si matata mi ende nang. Si vo wana wapu my long esenta mi ende nang. So hey baikwe tu. Giovanni, felice noche. Si vos aqui, vos no mic for the mute, nos podemos vos. Okay, Danke, Javier. Nosso comissário. Então, ora matendo vos com a canção de Aruba aqui. Na medida de vos programa datas de encosto que foi ordo, breaking news, mas como o governo de Aruba acaba de tomar seu retiro. Oh. Okay. Pero assim, nós estamos aqui para outro programa, você tem de coisas positivas, te vejo eu. Danke. E sei que Javier Classe nós não tem notícia, verdade? Nós Mike estamos a pagar. Nosso comissário entusiasta, nós pagar nos Mike te zenden back. Felice noche. Goedenavond. Want wij vanavond zijn we doen het in het Nederlands met ons programma The Shiny Light. Wij zijn vandaag blij met onze gast. Weer een leuke programma, Jasmine. Ja, goedenavond iedereen die kijkt. Vanavond hebben wij inderdaad een hele leuke gast. Een hele speciaal iemand weer. Elisabeth Lopez. Elisabeth is de winnares Van Heel Holland Bakt. Heel Holland Bakt. Heel Nederland heeft haar gevolgd. Aantal weken lang achter elkaar. En wij waren ook een van de gezinnen die vanaf dag 1 hebben gevolgd. Onze dochtertje was helemaal gek van het. Ze kijkt altijd. Maar dit jaar was ze helemaal. Dag 1 was zij grote fan van Elisabeth. En zegt: mama, zij gaat winnen, mama. Zij gaat winnen. En inderdaad, zij is ook de winnares geworden. Dus vanavond hebben wij haar in het programma. Dus ik ben benieuwd. Een hele aardig, lieve vrouw. Geweldig. Dus ja. Even kijken. Zitten jullie klaar? Even een klein stuk. In deze maat. En die is heel erg goed. Van haar. Hebben we een beetje kijken. Ja. Kijk die de winnaar van het 8e seizoen Heel Holland Bakt is geworden Elisabeth. Dankjewel. Ja, wat dacht ik? Je zag het, hè, mijn reactie. Ik sprong een gat in de lucht van blijdschap. Het was gewoon waanzinnig om dat te horen. Na zo lang te mogen strijden en je best te doen in de tent. 8 weken lang bakken. Dan mag je de winnaar zijn. Echt geweldig. Geweldig. Even kijken, we zullen meteen... Elisabeth, goedenavond. Goedenavond. Daar zit je dan. Fijn dat je in ons programma bent vanavond, The Shiny Light. Zoals we net hier al aangekondigd hebben. En geen onbekende meer in Nederland. Veel mensen kennen je al. Met het programma Heel Holland Bakt. En vanavond mogen we hebben het genoegen
om met jou even te praten over van alles, maar zeker over datgene wat je afgelopen jaar, vorig jaar trouwens, gedaan hebt. En dus we hebben zelf vragen van mijn dochter, we hebben vragen van andere mensen die vragen hebben gestuurd. Maar goedenavond Elisabeth, hoe is het? Nou, goedenavond aan iedereen die meekijkt. En nou, allereerst bedankt aan jullie voor deze leuke uitnodiging. Ik keek eigenlijk de hele week ernaar uit. Ik dacht, oh wat leuk, echt superleuk. Ik heb het ook gedeeld met al mijn mensen, mijn kennissen. Ik zei, jullie moeten echt kijken, want ik ben uitgenodigd bij The Shining Light. En ja, het is echt superleuk. Dus echt nogmaals bedankt voor jullie uitnodiging. En ja, hoe is het? Ja, hoe is het? Het is zo. Ik leef nog steeds in een soort bobbel van blijdschap, van allemaal leuke dingen die met mij gebeuren, leuke uitnodigingen, heel veel mensen die meer willen weten over wie is Elisabeth, heel veel interessante aanbod qua samenwerking, leuke projecten. Ja, ik heb echt een waanzinnige jaar eigenlijk. Echt superleuk. Het gaat echt fantastisch. Wauw, geweldig. Kun je gewoon normaal op straat lopen of word je overal voor handtekening gevraagd en mensen vragen voor de foto? Nou, ik zal je vertellen. We leven nu in de coronatijd, hè? Dus dat is op straat zijn is natuurlijk wel beperkt. Ik ga wel naar mijn werk, dus ik werk en daar word ik wel echt dagelijks herkend. Zoals vandaag had ik zo een fotodag, dat bijna alle patiënten met mij op de foto wilden zijn, want wilden gaan, omdat ja, ze zeggen elke keer van, oh, ja, dat is ze dan. Ja, dat is die mevrouw van de televisie, van het bakprogramma. En dan zeggen ze, mag ik een foto van je? Want anders gaan mensen er niet geloven dat ik toevallig hier ben en dat jij voor mij moet zorgen. Dus dat is altijd zo leuk om te horen. Ja, op straat word ik ook soms herkend. Het is natuurlijk wel wat moeilijker nu, omdat wij allemaal een beetje incognito rondlopen. Ja, onze mondmasker. Soms zie je dat mensen jou een beetje herkennen. Sommige mensen vragen van, ben jij dochter van die en die? Of maar je ziet een beetje twijfel aan hun van, is dit mevrouw iemand die ik ken? Of heb ik haar ergens gezien? En ja, zo hoor ik vanmiddag ook van de buren. Die zeiden van, ja, je staat weer in de krant, hè? En ik denk, oh, wat leuk. Ja, we hebben jou weer gezien. Ja, ik krijg wel steeds meer aandacht van mensen buiten. Dat zeker, ja. Oké. Nou fijn, voordat we naar een stukje Holland Bak gaan, zijn we benieuwd van, je komt oorspronkelijk uit Aruba. Nou, ik kom uit Aruba, want ik ben daar opgegroeid. Hè? Ik ben geboren op de Dominicaanse Republiek. Daar komt mijn moeder ook vandaan en daar ben ik ook geboren. Maar op een jonge leeftijd is mijn moeder verhuisd naar Aruba en gingen wij ook mee met haar. Daar ben ik opgevoed door mijn stiefvader, een Arubaan, en zijn familie die ons hebben opgevangen en ons alles hebben geleerd van het cultuur van Aruba. Opgegroeid echt in het hart van Aruba, wat we noemen echt het hart van Aruba, Santa Cruz. En echt nog het hart van Santa Cruz dan weer Macuarima, dus echt het midden van het midden. En daar zijn wel echt mijn wortels. Daar zijn wel echt mijn kinderherinnering, mijn jeugdherinnering ook. Daar heb ik ook mijn lagere school gedaan, mijn middelbare school gedaan. Dus voor mij is Aruba mijn huis, echt mijn thuis. En ik voel me inderdaad, nou dankjewel schat. Ik kreeg een glaasje water van mijn man, dankjewel. Ja, ik voel me wel echt Arubaan. Dus dat stukje van cultuur natuurlijk uit de Dominicaanse Republiek, dat draag ik ook in mijn hart, want dat krijg je ook mee van je ouders. Dat vind ik ook heel belangrijk en ook meteen meegeven aan alle ouders. Het is belangrijk om onze kinderen altijd een stukje van onze eigen cultuur mee te geven, van wie we zijn, waar we vandaan komen. En je kind gaat vanzelf kijken van met welke cultuur voelt hij zich het meest geïdentificeerd. Ja, en dat is in mijn geval echt de Arubaanse cultuur, waar ik mezelf echt, ik voel me
juditeren, zoals we Ja. dat zeggen. Ja? Ja. Geweldig. En maar Elisabeth, vertel ons luisteraars en kijkers van je jonge jaren. Elisabeth als tiener, had je dan vanaf al tiener al een gevoel dat je wil gaan bakken? Is dat iets dat je gewoon echt mee opgegroeid bent? Ik denk het wel. Ik ben opgegroeid in een hele vrij gezin. Echt ook leuk. Ik denk dat ik wel een beetje de meest wilde was van ons allemaal. En ben nog steeds uit een beetje van... altijd druk, lachend. Altijd wat te zeggen. En praten met iedereen op straat. Dat zei mijn moeder altijd. Zeg, je lijkt me wel gek. Ik denk dat mensen op Aruba mij ook zo herkennen. Ik groette altijd iedereen nog steeds. En thuis was ik ook degene die ook altijd bij mijn moeder was in de keuken. Want mijn moeder is chefkok geweest van beroep. En ja, eigenlijk had mijn moeder zelf weinig tijd om echt lekkere criollo eten te maken voor ons, weet je. Maar daarentegen, mijn stiefvader, van hem heb ik wel echt een aantal dingen geleerd. Zoals echt pangbati. Ja, dat is zo'n soort van pannenkoeken die wij maken op Aruba. Nou, hij maakte echt de allerlekkerste. En ja, met gebakken vis en gebakken banaan en dat soort dingen. En ja, bruine bonen, hè, bonchi stoba. Dat heb ik allemaal van hem geleerd en meegekregen. Van mijn moeder was meer het fijne van de keuken. Heb ik van haar geleerd. Echt hoe moet je dus jezelf in de keuken gedragen. Hè? De regeltjes, de basisprincipes van de keuken. Want als je de basis weet, mijn moeder was dan ook echt zo'n kokkin. Van als je de basis weet, dan kan je alles, zei ze altijd. Dan zei ze altijd van ja, en je moet niet, maak je geen zorgen, die anderen willen het niet leren, maar jij blijft maar kijken. Want ja, veel mocht ik natuurlijk niet doen, want het was allemaal gevaarlijk. Maar langzaam mocht ik steeds meer dingen overnemen. Dan mocht ik dan de ui snijden of dat soort dingen. Of even in de pan roeren. Maar het meeste heb ik geleerd door te kijken. Later ben ik wat ouder geworden. Maar mijn moeder deed ook niet echt aan bakken. Niet echt. Maar ik kwam dan de vader van mijn eerste kinderen. 2 oudste kinderen. Ik was getrouwd toen. En zijn moeder, dus mijn ex-schoonmoeder. En zij heet Mary Solognier. Met wie ik ben haar ook ontzettend dankbaar. Want ook echt een geweldig persoon. Ja, ik ben ook bij haar in huis gekomen. En ook net als haar eigen kind mocht ik ook altijd in de keuken staan bij haar. En zij is wel van het bakken. Dus ik was helemaal thuis. Dus daar is het begonnen. Ja, daar is het echt begonnen. Toen dacht ik van, oké, ik vind de keuken leuk. Maar het bakken, ik vond het altijd zo fantastisch hoe zij van eieren, bloem, boter. En dan had ze zo'n machine en eens in de bakjes. En dat is heel grappig, want tijdens de show van Heel Holland Bakt kon je zien fragmenten waar ik de hele tijd aan het klappen ben met mijn bakblikken. Op tafel. En dat heb ik echt van haar geleerd. Zij liet ook altijd, of laat nog steeds, even kloppen zo op de aanrecht om de grote luchtbellen eruit te halen. Dat het allemaal egaal gebakken wordt. Dus dat deed ze elke keer. Dus ik denk alles wat ik zie, neem ik mee. En op Aruba had ik misschien een paar keren heb ik iets gebakken. Ik weet een keertje voor mijn moeders verjaardag in december. Mooie krans gemaakt. Had ze mij geholpen. Maar ja, zij deed wel het bakken. Ik deed meer het stukje van het decoreren van de taart. Ja. Zij ging het bolo blancheren. Ja, blanche bolo. Zo heette dat. Mooi met spierwitte suiker was dat. Hè? Met Crisco en dat was spierwit. En daarop mocht ik dan, want dat is ook iets wat ik dan goed kan. Ik kan heel goed tekenen. Dus ik kon heel mooi van een kaartje. Dan kwamen de mensen met een uitnodigingskaart. En daarop zat dan een figuurtje. En dat mocht ik dan overtekenen op de taart. Met een toepik. Dan ging ik dat doen. En dan gingen we dat helemaal uitspuiten met suiker. Verschillende kleuren. En daar ontstond een hele mooie creatie. En die gedeelte mocht ik doen. En bij haar in de keuken zijn. Want toen ik naar Nederland kwam,
toen begon echt het bakken zelf voor mij. Want zij was er niet meer. Ik was inmiddels ook al een tijdje gescheiden. Het contact was ook minder. Nou ja, goed, zij deed wel nog steeds de taarten voor de kinderen, verjaardagstaarten en zo. Maar ja, voor mij dan minder. En ik kwam naar Nederland. Mijn kinderen kwamen ook naar Nederland. En ja, wie gaat dan die taart bakken? Dus ik dacht, nu moet ik toch wel zelf beginnen. En alles wat ik heb geleerd in praktijk zetten. En ik heb haar een paar keren wel lastig gevallen. Ik vroeg haar een paar keer, een keertje voor een recept van een worteltaart. Vroeg ik haar hoe gaat dat weer? Weet je, hoeveel heb ik nodig van de ingrediënten? En dat wilde ze wel met mij delen. Dus ja, dat probeer ik ook te maken. Dus ik begon wel heel, heel klein, in een hele kleine keuken eigenlijk, hier in Nederland, met de hand. Ik had geen machine, geen mixer, wat dan ook. Dus alles kloppen met de hand. Gewoon echt een gaarde en dan, hard werken was dat. Maar met de jaren kon ik steeds meer investeren in mijn hobby. Ja. Ik begon het leuker te maken. En mensen in de kerk vooral, die gingen mij vragen van, kan jij bakken? Oh, wat lekker. En wil je misschien voor mij bakken, weet je? En ja, dat wilde ik wel. En zo begon het meer een hobby te worden. En de passie begon steeds meer en meer in te komen. Ja. Wauw, geweldig. Als ik dat hoor, bijvoorbeeld dat van een stukje van Aruba naar Nederland. En dat stukje waar je vertelt van dat je toch uiteindelijk met je schoonmoeder hebt mogen leren. Maar dus dan is de vraag die dan komt. Toen je dat mee begonnen bent met het bakken, wist je toen al dat dit uiteindelijk ditgene gaat worden? Nee, absoluut niet. Nee, ik heb het ook jaren, tot altijd op een hele bescheiden manier gedaan. Ik heb kijk wat ik zeg, mijn moeder zelf, die is een professionele, die heeft gestudeerd, keuken, echt een kokkin. En ik heb altijd heel veel respect voor haar werk gehad. Ik weet hoe hard het is om in de keuken te staan. Ja. Dus ik heb altijd diepe respect voor pastissiers, voor bakkers, voor chefkoks. Want ik weet, kijk, mensen gaan naar een restaurant, ze zitten, ze eten, maar ze vergeten dat die mensen soms echt 18 uur in de keuken staan. Is echt hard werken. Ja. En ook een bakker, die moet soms om 4 uur 's nachts wakker worden. Ik dacht, ik heb nooit een opleiding gevolgd als bakker. Dus ik mag me daar ook nooit een echte bakker noemen. Ik heb altijd gezegd, ik heb respect voor die mensen. En mensen die mij kennen, die weten dat ook. Ik riep altijd van, ik ben toch wel voorzichtig. Ik zei ook altijd tegen mensen, ik ben geen professionele bakker. Ik heb natuurlijk wel veel kennis erover. Maar ik doe het uit liefde, weet je. Ik doe het omdat ik het leuk vind. Omdat ik er passie voor heb. Maar verwacht je een professionele product, dan moet je ook echt bij een professionele bakker zijn. Ja. En dat is zo geweest totdat ik mee heb gedaan met Heel Holland Bakt. Hè? Dat snap je wel, hè? Ja, dat snap ik. Maar Elisabeth, als ik jou dat zie staan, als ik jou dat iedere keer wanneer je iets moest bakken, zoveel passie, maar ook zoveel creativiteit, dan vraag ik mij af, is dat ook door dingen, ben je dan uiteindelijk op dat doorzettingsvermogen die je hebt? Is het altijd zo geweest? Altijd iemand geweest die dan zoiets had van, maar als ik voor iets wil gaan, dan ga ik ook voor. Ja, ik ben zeker een doorzetter. Dat is iets die mij heel goed kan beschrijven. Ik zeg altijd iets, voor mij is opgeven geen optie. Ja, dat zag ik. Dat konden we zien. Ja, ik zeg, er is altijd hoop. Het laatste wat je kan verliezen is hoop. En wanneer houdt hoop op? Op deze aarde, dan voor mij houdt het hoop op het moment dat ik dus er niet meer ben. Dat ik fysiek niet meer ben. Dan heb ik geen invloed meer op hetgene hier. En daar leef ik ook elke dag
eigenlijk bij. Dat ik zeg ook in momenten wanneer het moeilijk is. Want ik ben wel positief, maar het is logisch. Ik ben gewoon een mens. En ik heb ook momenten waar ik denk van... weet je, minder. Maar dan probeer ik mezelf weer tegen mezelf te praten. En kijk gewoon naar de dingen die wel goed gaan. Kijk, ik heb een mooie leven gehad op Aruba. Ontzettend mooi. Een mooie jeugd. Een mooie kindertijd. Maar er is een moment geweest in mijn leven waar iets gebeurde wat niet echt misschien volgens de planning is gegaan. En dat is dat ik een jonge moeder ben geworden. Een tienermoeder. En dan denk ik van... voor onze cultuur en mijn achtergrond. Ik ben wel vanuit huis gelovig. En voor ons, dat was wel best een shock voor mijn moeder. Toen de tijd was mijn stiefvader al overleden. Dus mijn moeder was ook al een weduwnaar. Alleenstaande vrouw met 4 dochters. Best zwaar. En dan... ik wil niet zeggen dat ik de voorbeeldige student was. Maar goed, op school deed ik het wel ontzettend goed. Dus mijn moeder als ouder zijn had ze veel hoop. Hè? Dat is iets wat we als ouders, denk ik, we hebben ook recht om dat te hebben. Hè? Je voedt je kind op een manier en je hoopt het beste. En het beste is, ik wil niet zeggen dat het verkeerd was. Hè? Want dat moeten mensen ook niet verkeerd begrijpen. Maar we weten dat we allemaal een bepaalde standaard hebben. Een bepaalde manier van denken. We worden toch beïnvloed door een bepaalde cultuur, een bepaalde manier van denken, status, alles. Hè? En dat was bij mij ook het geval. Dus het tienermoeder worden was dan toch wel een shock in mijn leven. Omdat ik dan op dat moment, op 18-jarige leeftijd, moest ik dus kiezen om volwassen te worden. Volwassen te zijn. Om te gaan zeggen van oké, dit is de realiteit. Hè? Nu sta je een hele andere leven te wachten. Ja. En wat ga je daarmee doen? En daarin moest ik ook omgaan met de kritiek. Hè? Zoals de onbesproken kritiek. En ik denk op het moment dat ik zeg onbesproken kritiek, dan heb ik het over de dingen die mensen doen. Ze zeggen het niet, maar ze laten je het wel voelen. Klopt. En dat is denk ik pijnlijker dan dat wat ze zeggen. Ja, dat kan zo zijn. Ik denk dat Aruba nu wel vooruit is gegaan en heel veel gegroeid is. Nu tegenwoordig, maar toen de tijd. Eén ding dat ik mee heb gemaakt, wat echt ontzettend chockerend is geweest voor mij, was dat ik mocht niet verder gaan met mijn school overdag, omdat ik dus een tienermoeder was. Ja. Je voel jezelf daar als een soort outcast. Van je hoort hier niet meer bij. Je mag er niet zijn. Dat is ontzettend moeilijk voor een tiener eigenlijk. Een jong iemand. Op zich, kijk, als je niet sterk genoeg bent, dan word je eigenlijk geduwd om van school af te gaan, om niks meer te doen met je leven. En ik ben wel gelukkig dankbaar dat ik dus een goede steun had aan mijn familie. Ook aan de vader van mijn kinderen. Want ja, hij was ook erbij. Hij was bijgebleven. Maar ook mijn ex-schoonouders, die waren ook erbij. En die steun had ik. Dus ik kon ook zeggen van, ik ga vechten. We gaan ons kinderen opvoeden. We gingen trouwen. En ik ging mijn studie afmaken. Ik ging studeren. En ik ging toch wel wat doen voor mijn leven. Dus ik was al vanaf heel jong gedreven. En ik ging daarvoor. Helaas ging het niet zo als weer. Hè? We gingen scheiden. Dat is ook weer wat minder. Hè? Ook weer niet wat de planning was. Maar soms zijn keuzes in het leven moet je ze maken. Want het is wat het is. Een lang verhaal kort. Het is wat het is. Dat was mijn leven vroeger. En ik ben naar Nederland gekomen. Ik heb mijn huidige man leren kennen. Heeft mijn kinderen ook aangenomen als zijn eigen kinderen. Een geweldige persoon. En nu ook echt samen in de Here getrouwd. Onze kinderen samen opgevoed. En ook, het is geen een Cinderella verhaaltje. Dat niet. Niet dat mensen denken van,
alles is mooi. En nee, natuurlijk niet. Wij hebben ook onze ups en downs en moeilijke momenten en alles. Maar we hebben één ding wat heel belangrijk is. We hebben, toen we elkaar hebben leren kennen, hebben we ook besloten om het niet alleen te doen met z'n tweeën, maar om met z'n drieën te doen. Yes. En met z'n drieën is dan met God. En op het moment dat wij samen niet uitkomen, dan gaan we naar de derde persoon. Die het laatste woord heeft. En die ons weer de leiding geeft. En die ons weer op de rechte pad zet in alles. In onze leven en onze keuzes en de opvoeding in alles. En dat is voor mij heel belangrijk. De persoon die mij ook dat gedrevenheid geeft. Ja, Want ik denk niet dat alleen maar uit mezelf komt. Ik denk dat ik dat ook echt van God krijg. Dat ik dat niet uit mezelf kan halen. Dat is onmogelijk. De mens zelf. Je vertelde op een gegeven moment dat je richting Nederland ging. Was dat toen een bewuste keuze? Van oké, Aruba is dan uiteindelijk, je hebt heel bepaalde dingen meegemaakt. En toen heb je gekozen om met de kinderen dan richting Nederland te komen. Hoe was dat? Wow, dat was een zware periode. Ja, hè? Oh, Giovanni, ik zeg je echt, het was een zware periode. Het is echt, keuzes maken is moeilijk, hè? Ja. En op het moment dat je een keuze maakt, je hebt keuzes en je hebt keuzes. Hè? Dit was echt een keuze die ik maakte. Echt de beslissing nemen om echt dat achter te laten, datgene wat vertrouwen voelt. Hè? Je familie, je gezin, alles. En naar Nederland te komen, het was altijd een droom van mij geweest. Ik wilde altijd naar Nederland komen. Eén, om verder te studeren, om mezelf verder te ontwikkelen. Maar ook omdat dat Arubaanse droom eigenlijk, die alle studenten, alle jongeren, daar groei je ook naar mee, daar op Aruba. Dus voor mij was dat ook een soort van, ik wil een keertje ook naar Nederland, hè, om verder te leren. Maar ja, voor mij ging het anders. Ik kwam, maar ik had al 2 kinderen. En ik moest een keuze maken om ze achter te laten. Ik kon ze niet meteen meenemen. Ik kwam hier naartoe alleen. Ik kwam naar op dat moment mijn vriend dan. En bij hem dan een paar weekjes. En daarna konden de kinderen komen. Dus ik had ze eerst gezegd van jullie komen na 3 maanden. Maar dat was mij niet gelukt. Maar dat was ook logisch, hè? Ja, logisch. Dat kon niet. Dat was misschien te hoog gegrepen. Ik was nog nooit in Nederland geweest. Alles was nieuw. Ik was hier. Het enige die ik had was dus mijn huidige man. Toen mijn vriend. En ook beide nog jong. Hè? Want we praten ook. En ik zeg jong niet alleen maar in leeftijd. Maar ook jong in kennis. Hè? In kennis, ja. In kennis. Want als je uit de Antillen komt. Uit Aruba komt. Hier in Nederland. Misschien als je zelfs 30 bent. En je bent nooit weg geweest. Dan ben je nog steeds jong in je mentaliteit en in je zelfstandigheid, in je volwassenheid. Dat was voor mij toen ook het geval. Ik was wel 25 en had 2 kinderen en ik was gescheiden. Maar ja, ik had nooit de ervaring die ik dus hier heb gekregen in Nederland. Ik was een hele andere persoon. En dat was moeilijk. Er waren wel maanden van heel veel tranen, heel veel verdriet. Hè? Een zoektocht naar mezelf, een zoektocht naar hulp, naar God, naar hoe nu volhouden, gefocust blijven. En ik moet zeggen dat ik heel veel heb gehad aan mijn man, want hij was er toen ook voor mij. En we hebben het samen gedaan. We hebben besloten van we gaan er samen voor. En de kinderen na 9 maanden ook door een wonder ook hier kunnen brengen. Hartstikke gelukkig, want dan was ik weer met mijn kinderen. En dan was ik weer een gezinnetje. Waren we weer, het was mooi weer. We hadden iets om weer op te bouwen. Ik had weer hoop van yes. Ik kan weer beginnen, iets bouwen, stabiliteit bieden aan mijn kinderen. En
Het was een moeilijke tijd, maar ik ben toch wel dankbaar dat ik die tijd heb mee mogen maken. Oh, geweldig. En ook heel, ja, wat jij zegt, van 25 jaar gescheiden met 2 kinderen. Je zit in 2 fases in je leven. Je eigen ontwikkelen, maar je bent ook al ouder. En nog een scheiding achter je rug. Ja. En nog een nieuwe situatie van alles nieuw. Ja. Dat is pittig. Ja. Ja. Het was ook pittig. En het is niet iets wat ik zou niemand aanraden om zoveel hooi op zijn vork te nemen. Ja. Ja. En ik denk niet dat je het alleen kan doen. Ik denk Nee, niet. dat denk ik ook niet. Maar ik kan wel zeggen dat het wel mogelijk is. Je hoeft niet in die positie te blijven. Het is mogelijk. Wij zijn nu veel beter af dan toen de tijd. En ja, we komen van zo ver. Nu kent Nederland mij, maar wij hebben wel echt een verhaal van struggle, lucha, vechten, van volharding en toewijding en echt doorzetten en echt passie voor het leven. Echt, kan ik jou vertellen. Echt, ik wou dat ik echt tegen iedereen daar buiten kan zeggen van geef alsjeblieft nooit op. Echt waar. Het is gewoon mogelijk. Ook als je echt niks hebt. Ja. Echt, het is echt mogelijk. Voor ons is denk ik God echt het meest belangrijkste. Want hij heeft ook zoveel wonderen gedaan in onze leven. Je ziet heel vaak bijvoorbeeld ook voor mensen die dan uiteindelijk vasthouden aan een stukje geloof, dat mensen dan uiteindelijk heel veel hoop uit kunnen trekken. Maar je ziet ook, bijvoorbeeld ook aan jou, er is ook in jouzelf ook, sowieso door de aanmoediging of de liefde en de kracht van God, maar in jouzelf is ook, merk ik dat het ook belangrijk is dat mensen zelf ook niet willen opgeven. Want je moet zelf ook doorzetten. En dat, weet je wil zeggen, je zit met je vingers, ik dacht dat ik iets wil zeggen. Nee, maar, dus dan gaan we even verder met het verhaal. Maar ik ben blij dat je dit vertelt. Waarom? Omdat, wat we ook van de week gesproken hebben, heel vaak je ziet iemand staan, je ziet iemand winnen. En een van de gebaren wat ik heel mooi vind tijdens het winnen, is dat een van je dochter die zo doet. Die vragen, mama, kom deze kant, want ze had zoiets van, ik wil je knuffelen. Ja. En dat stukje heeft mij geraakt. Vooral dat stukje familie. Vooral dat stukje, je kinderen stonden daar, je man die pakte je op, die til je op. En dat stukje familie is dat uiteindelijk gewoon zo mooi om te zien. Dus mijn vraag ook naar jou toe. Hoe belangrijk is familie voor jou, Elisabeth? Ja, heel belangrijk, hè? Wat ik zeg, het is, ik weet het niet. Kijk, ik was natuurlijk heel jong, hè? Toen besloot ik van, oké, ik ga een familie beginnen. Het was niet gepland, maar dit is hem. Dus mijn hele leven ben ik bezig met mijn familie. Voor mij is familie belangrijk. En ik denk dat mijn kinderen, als ze meekijken, als ze luisteren naar dit, ze weten dat ik dit ook zeg. Dat je kan alles hebben. Alles in het leven. Je kan het grootste huis, mooiste auto, duurste kleding. Je kan alles hebben. Beste vrienden. Maar jouw familie echt is het meest belangrijkste wat er is. Yes. Want bij hun mag je ook jezelf zijn. Ja, hun accepteren jou zoals je bent. En met hun deel je ook echt een bloedband. Het is echt... mijn kinderen zijn alles voor mij. Zij zijn ook eigenlijk mijn drijfveer. Ik heb altijd gezegd, ik wil dat mijn kinderen mij herinneren als een doorzetter, een vechter. Iemand
positief in het leven staat. Die alles heeft gegeven om het beste te doen met haar leven. Terwijl ik hier ben. Ook voor hun, voor een ander. Ik wil er altijd voor hun kunnen zijn. En hun accepteren zoals ze zijn. Ik zeg ook tegen mijn kinderen van... Voor mij, je hoeft jezelf niet te bewijzen aan mij. Geen één van hun. Je hoeft het echt niet te bewijzen. Want ik ben trots op jullie. Op het moment dat je in mijn buik was, was ik al trots op je. Dus dan heb je niks te bewijzen. Want bij mij zijn jullie allemaal perfect zoals jullie bedoeld zijn. En ja, dat zeg ik alleen maar. En mijn man ook. Ik zeg je, schat. Dit is echt... belangrijkste momenten van de dag voor mij is als ik dus aan tafel zit met mijn gezinnetje. Als ik thuis kom of mijn man thuis komt. We zijn nu al, even kijken, ik moet altijd naar hem kijken. 17 jaar samen, schat. 17 jaar samen. Ja, echt. Sorry hoor. En dit jaar dan is 15 jaar getrouwd. En het is nog steeds, als ik zie dat hij komt thuis en dan de deur gaat open en dan voel je dat soort van blijdschap. En ja, het is belangrijk voor mij. Het samen zijn met het gezin. Superleuk, echt. Ja. Wauw, geweldig. Hey, Elisabeth, dan gaan we richting dat heel Holland Bakt. Op een gegeven moment, hoe kom je in de voorrondes? Hoe werkt dat daar? Moest je van tevoren eens wat dingen laten zien, zodat je dan uiteindelijk zag dat je goed kon bakken? Hoe gaat dat uiteindelijk, de voorrondes? Ja. Er is een hele voorprogramma eigenlijk. Kijk, in de jaren daarvoor lieten ze altijd een korte stukje zien van op het moment dat mensen, volgens mij de pre-ronde voordat je in de tent komt. Maar dit jaar vanwege de corona kon dat niet. Dus alles ging heel anders. Maar het is een hele proces. Het is niet alleen maar, de klassificatie is niet 1 keer. Je moet meerdere keren de klassificatieronde meemaken. Dus je begint met het aanmeldingsformulier. Vorig jaar hadden zich 550 mensen opgegeven. Wat ik dus later had begrepen. Van die mensen worden een aantal gebeld. Ik weet niet hoeveel. En dan krijg je een telefoontje en dan zeggen ze van... Goh, we hebben je uitnodigd en we willen meer van je weten. En dan krijg je je eerste opdracht. Mijn eerste opdracht was het opsturen van een filmpje van mezelf... met het antwoord op een aantal vragen wat ze zelf ook gaven. En dan mocht je ook een baksel van je laten zien en vertellen waarom je dit wilt. Hè? Waarom wil je meedoen aan Heel Holland Bakt en waarom... En wie ben je? Zoiets kort. Nou, ik heb het ingestuurd, dan moet je wachten. Of je gebeld wordt. Nou, zijn ze geïnteresseerd? Dan bellen ze jou weer. Dan de tweede opdracht, dan mag je ergens naartoe. En dan word je ook door een pastissier word je ook beoordeeld. Dan mag je... Ik kreeg dan de opdracht om iets van een broodbaksel en een moderne slagroomtaart mee te nemen. Een slagroom 2.0. En in het begin wist ik niet wat dat was. Maar dat betekent een hippe slagroomtaart. Dus niet de gewone slagroomtaart bij de bakker. Maar iets moderns. Dus dat heb ik gemaakt. En ik ging naar Amsterdam. En daar met mijn baksel en mijn dochter. Die ging met mij mee. En ik heb het gebracht. En weer naar huis. Na ook een hele ronde sessie van vragen. En bij verschillende mensen moest je dan zijn. Weer wachten. Dan word je weer gebeld. Dan ben je een stukje verder. En ik werd gebeld van... joh, je mag meebakken met meester pastissier en boulanger Robert van Beckhoven. Dat is niet zomaar een bakker. Dat is Nee. echt zo'n moment dat ik dat hoorde, dat was voor mij al van wauw. En dan kreeg je wel een opdracht van wat moest je gaan bakken daar bij hem. En dat waren dan al een beperkt aantal mensen, dus de groep was al kleiner. Van na deze ronde kreeg je te horen of jij een van de 10 mensen zou worden. En daar ging je ook echt
bakken werd opgenomen, dus met camera, met tijdsdruk. Dus je kreeg ook een tijdslimiet en je moest een opdracht doen met heel veel technieken erin. Een Sint-Honorentaart. Ja, dat is een soesetaart, ook bekend als een soesetaart. Dat was echt een Franse gebak, heel moeilijk. niet zo makkelijk om te maken, maar ja, ik heb het gedaan en dan ga je weer naar huis. Dus je krijgt ook niet meteen te horen. Wauw. En dan komt de lang gewachte telefoontje van, je bent 1 van de 10. En ja, dat was voor mij, wat ik ook al zei, toen ging ik ook schreeuwen. Want ik dacht, ja, ik heb al gewonnen. Dat was voor mij. Voor jou was je al de winnaar. Ja. Ik voelde me al echt waar. Ik dacht, dit is al, hallo, ik mag daar in de tent staan als een thuisbakster. Ja, met allemaal bekende mensen met zoveel kennis over het bakken, pastisserie. En nou, een André van Duin en Jenny van der Heijden. Echt, ik dacht, wauw, echt geweldig. Ik mocht daar zijn. En ja, ik heb me goed voorbereid natuurlijk. Ja. Ja, dus het gaat niet zomaar van je staat in de tent. Nee. Het staan in de tent, dan is dat al een eer. Dan heb je al veel gedaan om daar te komen. Ja, want ze hadden bijvoorbeeld over mensen bijvoorbeeld die thuis bakten. Maar als ik bijvoorbeeld zag wat jullie bakten, zijn die mensen die zomaar thuis bakken, hè? Ja, nee. En, ja, sommige dingen moest ik wel echt, heb ik misschien ooit 1 keer gedaan in mijn leven, nooit meer. Sommige dingen moest ik echt gaan oefenen, want dat had ik nog nooit gedaan in mijn leven. Dus ja, maar Elisabeth, wat jij nu zegt, hè, want ik zat naar die programma te kijken en ik vroeg mij ook af, net wat Giovanni zei. Kijk, als jij nou als een huisbakster daar meedoet en jullie hebben echt van die technieken die ik denk van nou, ik thuis zal ze niet kennen, dan zou je dat echt niet kunnen. En je zegt van ja, oefenen, maar stel dat jij dan iets had gekregen daar die je nooit hebt gedaan. Hoe kan je dat oefenen? Ja, nou, je krijgt wel van tevoren de opdrachten. Ja. Ze geven jou een opdracht van wat je moet maken. Maar ze zeggen niet precies wat je moet maken. Dus je moet wel origineel blijven. Dus als ze zeggen, de opdracht is, het ging altijd over een spektakel, over een signatuuropdracht. En de technische opdracht, dat was de opdracht die niemand wist wat het zou worden. Daar kon je niet oefenen. Dat moest je ter plekke laten zien. Maar de andere opdrachten, dat kon je wel oefenen thuis. Dus als ze zeiden van maak een tulband bijvoorbeeld. En ik moet zeggen dat ik nooit ik hield niet zo van tulbanden maken. Ik vond het altijd, want ik vind het leuker om taarten mooi te decoreren. Hè? Ik vind het leuk als het allemaal heel leuk wordt. En tulband is zo simpel naar mijn idee. En ik dacht, hoe ga ik dit nou echt mooi maken? Hoe ga ik laten zien wie ik ben in die tulband? Dus ik ben wel heel fanatiek bezig geweest met die tulband. Ik heb 12 verschillende soorten tulbanden gebakken. 12. Om te oefenen. Om te oefenen. Nou. Ja. Want ik dacht, het is mijn eerste week in de tent. En 1 ding weet ik zeker. Ik ga niet als eerste naar huis. Nee. Dus ik heb ze in alle soorten, en alle kleuren, en alle tijden, en alle manieren heb ik ze gebakken. Want ik denk, ik ga gewoon niet als eerste naar huis. Nou ben je in zo'n tent. Ik bedoel, ik heb door mijn dochter heb ik ook, want ik moest naar kijken. Maar ze neemt het op. Ja, opnames. En papa heeft het gezien. En bij jou was er niet alleen maar de taarten. Je had ook iedere keer ook een andere haar soms. En zegt ze, oh, die is een andere haar. En weet ik allemaal. Dus
Dus het was gewoon een hele sensatie om naar je te kijken. Maar vertel eens even over die kandidaten. Ik bedoel, wij zagen ook dat er heel gemoederen met elkaar ging. Ik bedoel, je komt daar, maar je kent elkaar al niet. Maar was het al heel snel dat jullie konden, omdat jullie gewoon zelf de passie delen? Gewoon zoiets hadden van, bijvoorbeeld, ja, leuk om elkaar. Want bijvoorbeeld, bij jou was het zo. Tenminste heb ik gemerkt, je wil altijd iemand anders helpen. Je was soms eerder klaar en zei van, wie wil een beetje suiker van mij? Wie wil dit, wie wil dat? Dus je zag dat ook. Hoe was de sfeer daar tussen jullie? Nou, het was super leuk. Kijk, je deelt inderdaad wat je zegt, je deelt dezelfde passie. Dus dat was even mijn telefoon een beetje in de oplader zetten, want ik zie dat hij mij in de steek wil laten. Ja nu wel. Anders hebben we een probleem. Schat, wil je dat even doen voor mij? Ja, nee, het is, je deelt dezelfde passie natuurlijk. En je kan makkelijk met elkaar connecten. Hè? Je kan heel makkelijk met elkaar vinden. Want je praat over hetzelfde. En je bent ook 8 weken lang, hè? Hele dagen lang ben je met elkaar. En ook ben je bezig met het bakken. Dat stukje wat jullie zien natuurlijk op tv. Dat is maar een hele sumiere stukje van een hele opnamedag. We waren echt 2 dagen bezig om maar 1 aflevering op te nemen. Dus echt lange dagen. Dan bouw je toch wel een band met elkaar. Kijk, het is in het begin natuurlijk is de groep groter. Ja. En degene die dan als eerste naar huis gaan, die houden nog steeds wel contact. Want we hebben een groep-app en daar praten we nog steeds met elkaar. En ik moet zeggen dat voor mij maakt het in principe niet uit wie naar huis gingen, eerst of niet. Want kijk, net als Jenny, dat was de eerste kandidaat die naar huis ging. Ik had haar al gezien tijdens het bakken bij Robert. Want je zag ook niet alle kandidaten natuurlijk. Je zag die ene groep wel en die andere niet. Omdat vanwege de corona. Dus we moesten onderdelen, kleine groepjes samen bakken. En toen al dacht ik van, oh, wat een geweldig mens, wat leuk. Dus ik was helemaal gek op haar. En nou, eindelijk in de tent samen. Dus het klikte heel erg goed tussen ons. En ja, ik vond het echt zo jammer dat ze naar huis ging de eerste keer. Dus we hielden echt contact. En ik moet zeggen dat zij mij ook echt goed heeft gesteund, moreel. Want ze zei van, ja, je kan het, Elisabeth. En gaat ervoor. En ja, ook, ze waren weg elke keer, maar ze bleven er toch bij. Want ze bleven ons volgen en via de app ons steunen. En naarmate de groep kleiner werd, dan werd je nog hechtiger ook. Omdat je nog meer contact met elkaar kan hebben. Het is een wat kleinere clubje. En uiteindelijk blijven met z'n drieën. En dan, ik moet zeggen dat contact nog steeds heel goed is met iedereen. Ik soms minder, omdat ik het ontzettend druk heb. Met van alles en nog wat. Maar we praten wel echt elke dag met elkaar. Dat is echt ontzettend leuk. Ja. We hadden wel vragen. Mijn dochter had wel vragen, maar ik had ook een vraag. Iemand vroeg, wat vond je het moeilijkste om te maken? Wat vond ik het moeilijkste om te maken? Ik denk heel veel dingen waren moeilijk. Heel veel dingen waren moeilijk. Alleen wat ik moeilijk vond, was op het moment dat ik niet wist hoe iets eruit moest zien. Dat vond ik moeilijk. Ik vond bijvoorbeeld, ik heb een hele moeilijk moment gehad in de tent. En dat misschien, kijk, mensen die de hele tijd aan het kijken waren, die konden wel zien dat ik een beetje zo ging en dan even een dipje had. Het was moeilijk, hè? Mijn gezin, elke keer en het werken en vermoeidheid en alles kwam erbij. Ik was ook niet zo lekker geworden, maar je gaat toch onder de paracetamol, de heilige pilletje, ga je toch verder. Maar ik had een angst toen ik in de tent ging. En mijn angst was, ik kom uit Aruba en bepaalde gebakjes ken ik dus niet bij naam. Nee, klopt. En ik dacht, dat was echt ook mijn angst. Dat ik dacht van, dadelijk krijg ik een opdracht van iets in de technische bij naam. En de rest weet het allemaal wat het is. En ik als enige niet.
Dat was echt heel moeilijk. Nou moet ik zeggen dat ik bij de eerste opdracht zoiets al maakte, maar toen werd ik meesterbakker. Dus dat was niet zo ernstig, want iedereen wist wel wat die Java-cakejes waren, behalve Elisabeth. Of ja, ik denk Daniel wist het ook niet. Maar meest van hun wisten het wel. Ze kenden het onder de naam Pims en ze wisten wat het was. Maar ja, het is een competentie, dus mensen laten het niet zo makkelijk aan elkaar weten. En ja, ik was iemand die altijd ook ontzettend ging focussen. Dus ik kon heel moeilijk luisteren naar wat ze zeiden. Ik ging gewoon focussen. En ja, toen het lukte bij mij. Ik ging gewoon de techniek volgen en ik heb het gedaan en het was goed. Ondanks dat ik niet wist wat het was of hoe het eruit moest zien. Maar later in de programma kreeg ik een opdracht om kano's te maken. Klopt. Ja, die kano's. En ik zeg het je, ik heb die kleine slofjes wel ooit eens gezien in een supermarkt. Maar ik heb ze ook nooit echt gekocht. Dus ik nooit in mijn hand gehad. Ik wist niet dat ze kano's heten. En wie noemt nou iets kano's en bedekt het helemaal? Want schiet me lekt, maar nog steeds denk ik dat een kano niet helemaal bedekt is. Mee eens? Ja, klopt, ja. Dan zie je mij roeien zo. Ik denk, gaat er een mannetje erin? Nou, dat moet er staan voor een mannetje in de kano. En dan ga je dat toch niet helemaal bedekken. Nou, maar het moest een dakje op dat kano. En ik baalde ontzettend ervan, want ik wist niet hoe het eruit moest zien. Maar ook daarnaast was mijn focus ik was zo gefocust dat ik ook niet echt kon afkijken bij iemand. Ik kon niet echt spieken bij iemand. Dat technische opdracht, dat geeft je zoveel stress. Ja. En uiteindelijk waren mijn kano's zo perfect gebakken. Ze waren zo goed gebakken. Ze waren zo lekker. Maar ze voldeden niet aan de opdracht. Aan de opdracht, ja. Want ze waren geen kano's. De jury heeft gezegd, ja, het ontbreekt een dekseltje. Nou, ik kreeg bijna een hartverzakking. En ik zag het, want ik weet nog, ik ken kano's toen ik op school zat hier in Nederland. Ik kwam naar Nederland toen ik 17 was. Nee, 16, ja. Dus op de middelbare school toen de tijd was de kano's de koek die je in de pauze eet op school. Ja, dus toen ze dat zeiden, ik dacht van nou, als Elisabeth zijn jeugd hier had doorgebracht, dan zou ze het weten. Want mijn dochter zei, mama, wat is dat? En ik kende dat, omdat ik dus dat was toen de tijd van kano en roze koekjes. Dus wij aten op school, in de kantine kocht je dan roze koekjes of kano's. Dus toen ik dacht van, oh nee, en Sarah was zo van, ja, maar ik snap, dat bedoelde ik ook net, met dingen die je dan niet kent en die je dan moet maken. Maar je was best wel goed in jouw andere technieken, bijvoorbeeld met die suikerglazuur of die je dan vormpjes maakt en ook die liguane die je dan maakte. Weet je, dus in dat soort dingen, je was gewoon keigoed. Ja, ik probeerde wel, je moet kijken, als je in de tent gaat, in het begin toen ik binnenkwam, ik dacht oké, ik ga ervoor en elke week meesterbakker, weet je zo. En toen dacht ik moet gewoon zorgen dat ik erin blijf. Begon te zakken. Ik kwam elke keer naar huis. Ik zei, nee schatje, ik moet gewoon zorgen dat ik erin blijf, want het is moeilijk. En ik moet gewoon doen wat ze zeggen. En ik kwam en elke keer ik denk van, oké, ik ben er nog. Zolang ik er ben, dan ben ik er. Ja. En dat zit. Ik ga niet denken van, oh wat als ik volgende week er niet meer ben. Nee, ik ga gewoon zeggen, ik ben er. En dat zei ik ook elke keer. Want soms moesten wij quoten. En quoten is dat aan het einde. Dan ga je met de cameraman. Dan gaan ze vragen van hoe is het. En dan mag je in de camera. Dat soort dingen doen. Of minder. Of jammer of zo. En dan zei hij van ja Elisabeth. En ga je naar huis of zo. En ik zei telkens nou. Ik dacht ik niet. Ik ben er toch? Ik ben er. Dus zolang ik ben, dan ben ik er. Ja. Klaar. Op welk moment wist je dan uiteindelijk, Elisabeth, dat de winnen van dit echt voor jou was? Had je echt tijdens het competitie al een gevoel van dit ga ik winnen? Nee, niet.
niet. Ik denk dat ik heb mezelf heel erg ook zelf gedwongen nederig te blijven. Want ik ging, je moet niet vergeten, ik ging natuurlijk daar wel echt onder hoe moet ik het zeggen? Ik ging niet alleen. Ik ging echt bidden. Ik ging echt, voordat ik in de tent ging, ik ging echt bidden. En ik heb echt God gevraagd. En ik heb gezegd, kom met mij mee. Ga alsjeblieft met mij mee. En als ik u niet met mij komt, dan wil ik niet. Dan wil ik niet. Terwijl ik in de tent was en ik moeilijke momenten had, dan ging ik echt gewoon met hem praten. En zeggen van, wilt u dat ik naar huis ga, dan doe het alsjeblieft en dit is klaar. En ik ben u dankbaar dat ik zover ben gekomen. Klaar, dit is maar een leuke iets in mijn leven. Maar dit definieert niet wie ik ben. Of nee. Of wie ik wil zijn. En dat gaf mij ook weer de moed om door te gaan. En op het moment dat ik zover was, dat ik dus bij de kwartfinale weer meester bakker ben geworden. En dat heeft mij automatisch geplaatst in de finale natuurlijk. Want dan kom je gewoon in de finale. Toen dacht ik van, oké, ik ben een van de 3 mensen in de finale. En ik heb ook tegen God gezegd, ik heb u gevraagd, alleen maar als het u behaagt, wil ik de titel. Zo niet, dan wil ik het niet. Dan wil ik het niet. Want kijk, het is iets heel moois. Het is iets grandieus. Het is leuk. Het is een van de leukste programma's van Nederland. Het is zo'n positieve programma. Een feel-good programma. Het is mooi. Het is leuk. Maar daarin zei ik ook, ik wil daarin niet mezelf verliezen. Ik wil daarin mijn essentie van wie ik ben niet verliezen. Niet terwijl ik dus voor de camera of voor tv mezelf ga doen voor iemand die ik niet ben. Dat was voor mij zo belangrijk. En soms was ik niet de hele tijd op de camera. Maar op momenten dat ik dus op de camera was, ik was niet eens bezig met de camera. Ik was gewoon zo. Zo ben ik. En de hele tijd ben ik zo. En dit is Elisabeth. En dit is wat mensen gaan zien. En ik wilde nooit iets anders laten zien dan dit. Dan wie ik ben. En later pas hoorde ik ook van mensen van, ja, terecht de winnaressen. Terwijl je daar bent, zie je dat zelf niet. Ja. Absoluut niet. Dus echt met antwoord gericht op je vraag. Nee, ik heb tot het laatste moment, tot het moment dat André van Duin mijn naam riep van winnaar Elisabeth Lopez. Ja, dat was voor mij wauw. Ja. Nog steeds. Elke keer als ik dat video weer opnieuw zie, dan denk ik wauw. Ja, want ik had het ook echt van hart ook gegund aan mijn medebakkers. Want ik heb bij hun gestaan, ik heb met hun gestreden en gezien van wat ze beiden ook in huis hebben. Wat ze beiden kunnen, maar ook hoe hard we hebben gestreden. Wat we hebben moeten doen om daar zo ver te komen. Dus het was echt vanuit mijn hart dat ik had zoiets van, als een van hun wint, dan ga ik ook even hard schreeuwen. En dan zou ik ook heel blij zijn voor hun. Ja. Wauw, geweldig. Elisabeth, op een gegeven moment, je wint. En na het winnen ben je ook op verschillende plekken geweest. Op verschillende televisieprogramma's. Dus in één keer ben je dan een bekende Nederlander gewoon uiteindelijk. Overal wil ze hebben, overal kom je en overal willen ze met je zitten. Dus ik neem aan dat dat uiteindelijk ook leuke momenten zijn. En ik ben blij dat je dat al benoemt, want dat is datgene wat wij ook gezien hebben. We hebben iedere keer wanneer we jou gezien hebben, we hebben een hele spontane, nederig persoon gezien, die dan uiteindelijk Elisabeth gebleven is. Zonder dat we jou kon je dat wel zien van, zij is wel echt. Zij is wel degene die mensen zien, dat is ze in het dagelijks leven ook. Maar er zijn er zoveel dingen gebeurd daarna. Vertel eens aan onze luisteraars en kijkers, wat is daarna gebeurd met je? Leuke uitnodiging, weet je. Heel veel mooie interviews door echt hele mooie bladen, zoals EO-visie, een hele grote blad. Daar staat een hele mooi interview over Pasen, over ook een stukje van mijn geloof, over wie ik ben, echt mijn gezin en ook mijn levens
journey, zoals we dat zeggen. Heel, heel leuk om dat mee te mogen maken. Ja, mijn levensreis, ja. Ook interview door Vriendin, ook een hele bekende blad, hè. Echt, Ja. Ik denk dat Vriendin langer dan ik besta. Ja, toch. Echt een heel oud blad. Mezelf verder ontwikkelen op gebieden wat ik altijd al wilde. In het stukje schrijven, want ik wist niet dat het nu zou gebeuren, maar ik zei altijd van, ik ga ooit een boek schrijven. Ik ga het ooit schrijven. En ja, nu is het gewoon een realiteit. Ik ben ook aan het schrijven. Ik schrijf in het rubriek van een magazine elke week. Ik ben bezig met het schrijven van mijn eigen bakboek. Of het seizoenboek voor Heel Holland Bakt. Uitnodiging zoals bij het Aruba Dagfestival. Hele mooie verrassing en een ontzettend leuke en mooie erkenning. Wat mij echt... ik was echt ontroerd. Want voor mij... het heeft heel veel waarde. Hè? Als Arubaan, je groeit daar. Hè? Het is voor ons... Heel veel mensen zullen dat... Misschien herkennen ze zichzelf daarin. Misschien niet. Maar het feit dat je bent altijd een buitenlander geweest. Hè? Je hebt nooit een echte erkenning van waar je vandaan bent. En dat was altijd voor mij heel moeilijk. Omdat je voelt je, en ik zei ook al, nu dat ik ouder ben geworden, van ik voel me Arubaan en niemand kan dat weg van mij halen. En het is helemaal niet wat de Arubanen zelf zeggen. Want ik voel me zo. En ik ben trots op Aruba. En ja, dan heb je pech. Als je zelf Arubaan bent en vindt het anders, heb je pech. Want ik voel me zo, weet je. Kan je niet van mij wegnemen. Maar het bleef toch altijd dat stukje van dat andere mensen, hoe mensen jou zien. Hè? Op bepaalde momenten leer je daarmee om te gaan. Maar om dan erkend te worden als een officiële ambassadeur, culturele ambassadeur van het land wat je echt op je hart draagt. Dat was voor mij echt ontzettend mooi en belangrijk. En het echt ontroert mij. Want ja, weet je, ik zeg altijd, de mensen, ik verdien het niet. Ik zie het zo, misschien omdat ik te nederig ben, maar ik ben gewoon dankbaar dat dit mij overkomen is. Ja. Zo, ik had het echt absoluut niet verwacht. En ik ben echt ontzettend blij en mooi. Het is een mooi cadeau. Dus dat zijn echt een van de dingen wat ik nu toe aan het meemaken ben. En zoveel interviews, fotoshoots, radioprogramma. Echt heel veel. Levert het jou ook heel veel op, Elisabeth, want je hebt ook Midushi Cakes. Ja. Nou, ik moet zeggen, Midushi Cakes is wel echt mijn babytje. Het is mijn kleine project wat ik al jaren langzaam aan het beginnen ben. En ik was altijd heel bescheiden in het bakken. En wat ik al benoemde in het begin. Voordat ik meedeed aan Heel Holland Bakt. Ik wist wel dat ik kon bakken. Maar ik hoorde het altijd van mensen. Van ja, je bakt lekker en je bakt mooi en zo. Maar zo'n 100% vertrouwen had ik niet echt in mezelf. En nu heb ik dat wel. Nu weet ik gewoon, ik kan bakken. Dat kan ik. Ik kan bakken. En ik kan goed bakken. Dus, je mag het zeggen. Ja, en ik weet het nu ook. En het is een bevestiging voor mezelf. En ik ben nu echt, ik heb zelfvertrouwen dat ik kan. Ik heb echt een examen gehad in de finale. Een echte passagier-examen van 8 uur lang. Verschillende technieken laten zien. Een hele tafel aan lekkernijen moeten neerzetten. Ja. En ik ben geslaagd. Ik ben geslaagd. Yes. Dus ik denk, ik kan dit. Ik kan het gewoon. En ik ben bezig met Midushi Cakes te promoten steeds meer. Als bedrijf nu, officiële bedrijf sinds kort. Eigenlijk ook ingeschreven bij de KVK. En ik probeer het langzaam zo vorm te geven. Waardoor ik mensen ook meer professionaliteit kan en wil gaan aanbieden. Ik probeer mezelf ook meer aan de mensen te laten kennen. Ook dat stukje van mijn talent wat ik heb. Door
ik wil mensen speciaal laten voelen. Dat is altijd mijn doel met het bakken. Ik heb altijd gezegd, ik wil niet dat mensen alleen maar een gebak eten. Ik wil dat ze het ook kunnen onthouden. Dat moment dat ze de taart hebben gezien, dat moment dat ze het hebben gegeten, ik wil hun een zoete herinnering geven. Dat blijft. En ik begin nu ook al met het ontwerpen. Ik bied ook aan een ontwerp van een gepersonaliseerde taart. En dan laat ik ook mijn stukje talent zien, want ik schets dan iets voor mensen. Schat, wil je mijn schetsboekje pakken? Daarnaast. Ik heb zo'n boekje en daar schets ik dan de taarten voor de mensen, waar de mensen zich terug kunnen zien. Gewoon naast. En dan maak ik het taart vervolgens naar hun eigen smaak. En ja, dat komt weer tot leven. Dat is iets wat ik aan mensen mee wil geven. Het is niet zomaar een taart wat je uit internet... Oh ja, leuk. Mensen mogen altijd hun eigen inspiratie wel geven. Maar ik heb dan ook mijn eigen... Ja, wat ik dus aan hun bied. En nou, dit is bijvoorbeeld eentje. Ik weet niet of jullie dit kunnen zien. Ja. Ja, deze is een opdracht die ik ga maken binnenkort. En ja, zo maak ik de schetsen. Nou, deze hebben jullie al gezien, hè? Ja, dat was dan die op Aruba-dag, hè? Aruba-dag. Juist. Juist. Ik kreeg de opdracht van de gemachtigde minister Gilfred Besseril om een taart te maken waar je Aruba terug op kon zien. Het cultuur en alles. En nou, ik kwam thuis en ik ging schetsen van, oké, dit gaat hem worden. En daarna zie je dat echt ontstaan. Dat is echt super mooi. Dus ja, dat is Medusa Cakes eigenlijk. Echt een bedrijfje met een verhaal achter. Wauw. Hey, geweldig, Elisabeth. We komen in richting aan het einde van onze interview. En even samenvattend. Een Dominicaanse. Dan ik ga wonen op Aruba. Een tienermoeder. En van tienermoeder dan gescheiden richting Nederland. En al struggles, alles meegemaakt, doorzetter tot winnaar van Heel Holland Bakt. Er zullen heel veel mensen of mensen luisteren op dit moment die ook door heel veel dingen heen zijn gegaan. En die op dit moment zeggen van ik zou dat ook willen. Ik zou eigenlijk ook willen dat mijn leven gewoon nog die draai krijgt. Wat zou je zo'n persoon kunnen adviseren op dit moment, Elisabeth? Ja, ik denk, maak een plan. Daar begint het allemaal. Je moet weten wat je wil in het leven. Hè? Want dat is echt heel belangrijk. Als je zichtloos bent, dan ga je telkens tegen de muur lopen. Hè? Je hebt geen zicht. Je moet altijd, kijk, als we gaan rijden en er is mistig, dan ga je heel langzaam rijden. Sommige mensen gaan toch aan de zijkant, want ze durven het niet. Hè? Goed zicht hebben naar waar je naartoe wilt, is belangrijk. Het moet echt helder zijn. Dit is dus waar ik wil zijn. Want kijk, Heel Holland Bakt is het nu, maar ik heb natuurlijk wel heel veel bereik voor Heel Holland Bakt. Mijn studie, een professionele vrouw, mijn kinderen, mijn huis, mijn man is ook ondernemer. Dus we hebben veel bereikt al daarvoor. Dit Heel Holland Bakt is echt de cherry on top of the cake, laten we zo zeggen. Ja. Maar ik denk dat een van de dingen die ons heel goed hebben geholpen is het plannen. Focus. Maak voor jezelf echt helder wat je wilt. En maak vooral niet te groot. Begin met kleine doelen. Want het is heel belangrijk dat je met iets begint wat je weet wat haalbaar is. Op het moment dat je dat hebt behaald, dan mag je jezelf prijzen. En dan ga je ook vanzelf zelfvertrouwen creëren. En dan kan je een wat grotere doel stellen. Ja. En ik zeg maar wat. Het kan zijn dat je misschien een schuld hebt die je continu lastig valt. Weet je, waar je zorgen maakt. Ja. Zorg gewoon dat je dat afbetaalt. Begin daarmee. Is het €300? Zeg ik ga het afbetalen. Klaar. En als je dat hebt afbetaald, dan kan je die van 5.000 ook. En als je die van 5.000 afbetaald hebt,
dan ga je nooit meer zulke schulden maken. Klopt. Ja. Ja, toch? Dat is een kleine voorbeeld. Hè? Hou focus ook op je doel en probeer standvastig te blijven. Ik denk, ik had het laatst ook met mijn man over van hoe belangrijk is om to remain. Ik weet niet hoe je dat zegt in het Nederlands, maar om te blijven op een plekje. Sommige mensen... Ja, dat is standvastigheid. Volharden ergens. Want soms in moeilijke momenten hebben we een dranggevoel om te vluchten. Een vluchtdrang hebben we. Dat is heel normaal. Dat je eigenlijk uit de situatie wil vluchten. Uit de omgeving waar je jezelf bevindt. Je wil weg. Je denkt, op mijn werk, het gaat niet goed. Niks is goed. Maar je moet echt op dat moment gewoon even je voeten op de grond staan en denken, waarom ben ik hier op dit moment? Ik moet hier even volharden, want omdat ik hier moet zijn, eventjes wachten, zodat ik de volgende stap kan nemen. Maar als je elke keer prematuur weggaat, dan ga je nooit iets afmaken. Dan ga je nooit het einde zien van een fase in je leven. Ja, dus dat wil ik meegeven aan mensen. Dus hou vol. Het is mogelijk. Yes. Echt waar. Ja, wauw, geweldig. Hoe trots zijn ze op jou in Aruba? Hebben mensen al tegen jou gezegd? Hoe trots zijn de Arubanen van jou? Zeker weten, ja hoor. Ik heb echt heel veel berichtjes van mensen. Echt continu, ook via social media, die mij benaderen. Echt van, we zijn trots op jou. Een hele bekende icoon mag ik noemen. Ivo Janis, een van onze grootste radiopresentators, die mij heeft uitgenodigd op zijn show. Hij is vandaag toevallig heeft hij zijn laatste show vanuit Nederland. Dan gaat hij weer terug naar Aruba. Nou, voor mij echt een eer, want sinds kind ben ik echt een soort van fan van zijn programma. Echt sinds jong, heel jong. Dat mensen tegen je zeggen, we zijn trots en dank je wel dat je ons zo mooi hebt vertegenwoordigd. Ja, leuk. Echt ontzettend leuk. Ik kan zeggen dat mensen uit Curaçao hartstikke trots op jou zijn. Ja. Want kijk, toen je dat zat en die taarten maakte, ik bedoel, je komt uit Aruba, maar je weet dat het voor ons ook werkt. Het is ook eentje van ons. Dus, je vertegenwoordigt iedereen. Ja, dus we waren gewoon hartstikke blij dat je daar was. Dus dank je wel. Ik moet zeggen, ik hou echt ontzettend van Curaçao. En echt beste vrienden komen uit Curaçao. Echt mijn broers en zus, dat weten ze. Klaai en Miruga, ze weten het allemaal. En ik zeg ook, heel veel van de mensen die taarten bij mij komen, die komen ook uit Curaçao. Dus echt, die weten het, die zijn allemaal aan het kijken, dus ze weten het ook. Echt ontzettend dankbaar en blij met Curaçao. En Bonaire ook, en Aruba en overal. Al die mensen die mij volgen en die mij hebben gesteund. En ik ben echt blij en dankbaar dat ik jullie allemaal heb kunnen vertegenwoordigen. En blij, want ik hoop dat ik het goed heb gedaan. En dat jullie ook echt trots mogen zijn. Ja. Wij zijn trots, Elisabeth. Je hebt het echt goed gedaan. En weet je wat ook mooie momenten waren? Die 2 momenten dat ze een liedje kosten. Ja, hadden gekozen. Volgens mij was eentje van Juan Luis Guerra. Die eentje was van Juan Luis Guerra en die andere is van Gion. Ja, ik dacht zo, wat doen ze nou hier? Op dat moment zat ik te kijken en ik dacht van, yes heer, weet je, zo'n establishment van God, ik ben hier degene die dat doet. Ja. En ik zei tegen Giovanni, dit kan gewoon niet dat die mensen dat hebben met Elisabeth afgesproken. Dit is gewoon iets dat zij zelf, maar hoe het ging, dat was zo mooi, echt. Ja. Ik zie ook hier in Nederland, zijn we ook in onze kerk. Ja. Ook in Nederland zijn mensen hartstikke trots op jou natuurlijk. Dankjewel. Ja, ik zie hier, even kijken hoor. Ada Glenn Valentin, ook hier in Nederland in onze kerk. Ja. Leuk. Even kijken, we hebben nog een tremendo programma. We hebben nog iemand die zegt, en terecht trots. Dus dit is Leo Jansen.
Tem palavra bisa master. Aruba me zit hoop trots die senhora. Zeker weten. Sigur, sigur, sigur. Dankjewel, dankjewel. Nou, geweldig. Hey, we gaan richting afronden. Ja. Wat leuk. Het was echt eventjes toch met jou mogen spreken. Even jouw verhaal mogen horen. Ja, jouw passie. En al die dingen dat je gaat doen. En weet je, ja, ik weet niet dat je nog iets aan toe te voegen hebt. Want we kunnen nog uren gaan praten. We zitten al 11:15, dus we moeten richting afronden. We gaan afronden. Elisabeth, bedankt. Bedankt voor één ding wat ik ook heel belangrijk vond dat je zei. Dat stukje van jezelf blijven. Dat authenticiteit van jezelf. En dat straal je ook. Gewoon puur wie je bent. En ook wat je zei, ook, dat wil ik mensen ook meegeven. Weet je, als zij iets willen laten maken of zo. Ik denk, bij jou is het ook zo dat zodra je al contact hebt met iemand, dan voelt de persoon dat. Weet je, dat ze gewoon op een veilige plek goed zitten bij jou. En dat geeft al een rust. Dankjewel. Dat breng je gewoon in de omgeving. Zonder dat mensen jou niet eens een eerste keer hebben gezien. Dus Elisabeth, je weet het. Wij zijn nu connected. Yeah. En trouwens, wat ik ook zag van de week is, je had een jurk aan. En toen zei je ook van, dat was door een van jouw, volgens mij, dochters uitgekozen. Ja. Dus ik wil zeggen dat die dochter, ik weet niet welke dochter het was, maar die heeft smaak. Die gaat iets in kleding doen, volgens mij. Want dat is... Ze helpen allemaal. Mijn man, mijn zoon, allemaal. Ze helpen allemaal. Mijn vriendinnetje van mijn zoon. Ik stuur foto's van keuzes. En dan zegt ze, ja, deze moet je aandoen. En dan ga ik ze, nee. Echt de hele tijd kiezen ze mijn kleding voor mij. Dat is super lief. Geweldig. Want je hebt 4 kinderen, of 5? 4 kinderen, toch? Ik heb 4 kinderen. En ik zou je vertellen waarom zij mijn kleding voor mij kiezen. Wil je het weten? Ja. Ik ben kleurenblind. Oh ja? Nee. Echt? Nou, Elisabeth, hoe heb je je komt stralend uit met die kleur. Hoe kon je al die dingen maken dan? Ja. Nou, je ziet blinde mensen ook lopen op straat. Ja. Maar... Wauw. Ja. Dat is Kijk, ik zeg kleurenblind, dat is makkelijker natuurlijk om te zeggen, maar ik heb iets wat heet aldontisme. En aldontisme meer specifiek dan een kleurend blindheid wat ik heb. Wat ik dus de kleuren niet kan definiëren en een aantal kleuren niet kan zien. En ook bij bepaalde kleuren ben ik echt blind daarvoor. Dus bepaalde dingen kan ik echt gewoon niet zien. Dus ik ben zo geboren, dus voor mij is dat geen... Ik heb mijn gezin die mij helpt daarmee. Ja, geweldig. Wat een top gezin heb je. Ja, maar ook met die kaarten. Ik bedoel, de kleuren. Kijk, bij mij kom je heel erg kleurend uit naar voren. Dus iemand met heel kleurrijk. Dus ik zou dat nooit kunnen definiëren. Omdat als ik jouw taarten allemaal zie. Ik zie allemaal kleur. En ik relateer mezelf met kleur. Kleur spreekt bij mij. Dus dat is een wonder. Ja, geweldig. Ja, mijn familie helpt me heel veel. En ik denk dat ik het nu bekend maak, omdat ik steeds meer krijg. Ik krijg nu meer bekendheid en veel meer mensen vragen mij om een taart voor hun te maken. En soms zeg ik van, ze sturen mij een foto van een kleur en ik zeg, zou jij de kleurnaam kunnen benoemen alsjeblieft? En dat mensen het raar vinden, of als ik het zeg van ja, ik ben kleurenblind, als mensen dat niet zo makkelijk kunnen begrijpen wat dat is, omdat dat iets is wat bijna nooit voorkomt bij vrouwen en dat het is een soort taboe-achtige iets, hè? Vooral voor een vrouw, om dat te zeggen. En ik wil dat mensen dat weten. Soms heb ik echt fouten gedaan hoor, echt. Wauw. Dingen die helemaal niet klopten qua kleur, maar mijn kinderen zijn altijd daar en als ze er niet zijn, dan kan ik echt ontzettend onzeker worden en dan stuur ik foto van, is dit de juiste kleur? Maar van de jongste tot de oudste weet het en ze helpen mij daarin. Ze ondersteunen mij ontzettend goed daarin. Ja, maar ze zijn wel in dat opzicht in mijn ogen. En als ik dus alleen ben, dan
vertrouw ik echt op datgene wat ik denk dat het is. En in de tent kreeg ik ook hulp eigenlijk achter de camera met kleuren. Wauw. Ja. Wauw. Dus dan komt nog één ding erbij. Bijvoorbeeld, dan kan ik bijvoorbeeld beginnen uit Aruba, alleenstaande moeder. En uiteindelijk kom ik dan ook nog kleurenblind. En toch dit allemaal kunnen bereiken. Nee. Dus dit zegt toch, mensen die al luisteren zijn, geef nooit op. Nee, geef nooit op. Nee. Nou Elisabeth, dankjewel. Dankjewel voor deze geweldige interview dat we met jou hebben mogen hebben. En we zeggen, zoals we iedereen zeggen die ons in ons programma zijn geweest, we doen het wel in papiamento. Sigi Bria. Yes, Sigi Bria. Je bent een licht voor velen. Yes. En uit ons hart, dankjewel voor alles wat je aan het doen bent voor Aruba. Maar zeker ook voor ons allemaal. En ook voor de Heer. Want ik denk dat datgene gewoon heel belangrijk is die je ook vandaag verteld hebt. Ja. En mogen God je blijven zegenen. En we gaan je zeker volgen. En waar wij ook kunnen steunen, dan zullen we zeker ons deel erin doen, of niet? Ja. Elisabeth, dankjewel. We staan, je weet het, we zijn er voor jou. En je gezin. En zeg tegen jouw man, Warren heet hij? Warren, ja. Warren. Zeg hem dankjewel voor de tijd en jouw gezin. En dat jullie alles mogen bereiken die jullie voort hebben gezet om te gaan bereiken, om te doen. En alles wat op jullie pad komen. En bedankt voor deze tijd. Het is een mooi moment om jou van dichtbij en zo diep te leren kennen, Elisabeth. En dat je zo open mocht zijn met ons en met iedereen die kijkt. En dat deze verhaal van jou, de Elisabeth, iemand mag inspireren om door te zetten. Amen. En dat is de doel. Amen, absoluut. Absoluut. En ik wil even jullie bedanken en ook nog erbij zeggen van, ik ben hier tot jullie dienst. En ook iedereen die hulp nodig heeft of vraagt iets. Ik ben altijd bereikbaar. Dus ga maar gewoon op social media, stuur me een bericht. Ik geef altijd antwoord. Wauw. Dankjewel. Nou, dankjewel Elisabeth. En ik zou zeggen tot ziens. Yes. En we zien elkaar. Doei. Doei schat. Pas een buona noche. Doei. Doei. Wauw. Dat was Elisabeth. Oh my God. Nogmaals zie je weer, hè. Nogmaals zie je dat tijdens het weg, weet je, dat je bepaalde dingen misschien tegen kan komen. Wow. Maar het kan je op een bepaalde manier vormen, dat je uiteindelijk als je doorzet, toch datgene kan bereiken die je toch wil bereiken. Ik geloof dat iedereen van ons, alle verhalen, alles wat wij meemaken, ons ergens brengt in ons leven, die wij soms niet eens denken dat we daar zullen komen, maar met een goede doel. En het is hoe wij het zelf, eigenlijk beslissen om verder mee te gaan. Ja. En kiezen en de keuzes die we maken. Ja. Want iedereen heeft een verhaal. Ja, iedereen heeft een verhaal. Iedereen heeft een verhaal, maar die verhaal van iedereen, ik geloof dat alle verhalen wel een goede einde hebben. Alle verhalen kunnen een goede einde hebben. Het is wat je met een verhaal doet. Ik denk dat alle verhalen, datgene dat je meemaakt, als je dat in de positieve kan draaien, als je daarvan kan leren en die energie of alles wat je er meegemaakt hebt, ten goede kan draaien en toch blijven geloven, blijven hopen dat je het wel kan, dan geloof ik dat je uiteindelijk toch daar komt. Yes. Dus je kan ons spelen naar papamento. Sigi, no give up, no save up. Hey, Tabata, de Shine Light Pau Nochi. Nós schakelen even naar een papamento back. Daar het programa trouwens bij Hopi Douche. Nós conversar com Elisabeth Lopes. Nós amamos Amira Sufaral. Nós amamos conhecer Tigmas Minho. Wende gewoon simpel, wende normal. Wende corpo papi com nebo te bota mira que tá wende masha gewoon mes. Dan que tu rende nan escucha nós. Corda para share o programa. Share. Não quero assim share the Shiny Light. Então subir nossa página, The Shiny Light op Facebook, like nossa página, então se botar mira o programa, share para treino para mirele. Lá os pilotos também podem poder me casar. Sim.
Estava um prazer de nos de minha parte também, danke como estão, estava até hoje. Não tinha mais que permitir nos chegar até na casa, caminho que botar, anto conosco toma sila tanto tempo de boba permitir nos chegar na, anto corda. The shining light tem para trazer coisa positivo. Se você algo positivo, porque compartilhar, se você está fazendo algo de meu barrio, de meu vecindário, nada não sabe. Sila ka nosa. E nós numa contacto kubo, e botar belo tá nos invitado para bo conta lo qual kubo tá sendo. No turena tá welcome. Pero botar algo kubo tá sendo, kubo positivo, para nosa. Se você conhece onde tá, você diz, ei, ele que tá pensando coisa positivo, para nosa. Nós invitamos também nosso programa The Shiny Light. Nós temos uma coisa poder. Sim, Cuida curva e nós stay back outra semana. Bye bye. Feliz noite, né? Doei. Bye bye.